Hey, welkom in de praktijk van Hypno 2 in Almere Haven. En mogelijk voor jou een bekende plek. Sorry. Dit is eventjes een, noem het een nabehandelingsvideo om je nog even te herinneren aan hoe je het beste om kunt gaan met de zogenaamde moeilijke momentjes. En dit is ook een video om je daarin te sterken en om er nog eventjes je eraan te herinneren in wat we destijds hebben gedaan en vanuit welke motivatie je bent gestopt om ook gestopt te kunnen blijven. Nou, wat je mogelijk merkt, als je misschien niet 100% al hier wegging met de overtuiging van nou ik rook gewoon nooit meer, dat je zo nu en dan moeilijke momentjes hebt. En die moeilijke momentjes, als je daar niet op een juiste manier mee omgaat, dan worden het moeilijke momenten. Totdat je weer een interne strijd krijgt met jezelf, weet je nog wel, die strenge rechter die zegt nee, je mag niet weer gaan roken, je mag niet weer gaan roken. En dat andere deel dat zegt van oh ja, maar ik heb zo'n zin erin. Ja, eigenlijk is het dan al behoorlijk te laat. Dus dat wil ik je helpen voorkomen. En mocht je in die situatie zitten, dan zal deze video misschien nog net op tijd, min of meer, ik zal niet zeggen redden, maar misschien ook wel, er misschien van kunnen weerhouden om die strijd door te zetten. Waar het om gaat is dat je nadat je bent gestopt met roken, absoluut nog wel momenten zult hebben die je als moeilijk kunt omschrijven. Maar waar het om gaat is hoe je ermee omgaat. Wat je destijds hier hebt geleerd is dat het niet de strenge rechter is die jou verbiedt om nog langer te roken, maar jij vanuit je volwassen ik, weet je nog wel, dat je de regie terugneemt, de controle neemt over hoe jij met die strenge rechter omgaat en ook hoe je met dat kinddeel omgaat. Nu, als je moeilijke momentjes begint te merken, dan komt dat niet vanuit die strenge rechter, maar dan komt dat in eerste instantie vanuit dat kinddeel. Want dat kinddeel was al die jaren gewend om even een momentje te mogen spelen. En dat was door te roken. Op het moment dat jij rookte, dan had dat kinddeel even speelkwartier, hoefde je even niks van jezelf en dan kon je gewoon even genieten van een momentje rust voor jezelf. Ik moet me aannemen om vaker te lachen in de video, dus dat probeer ik nu. Goed. Op het moment dus dat je een moeilijke momentje gaat ervaren, betekent dat dus eigenlijk dat je niet genoeg nog doet voor dat kinddeel. Dan betekent dus dat je vanaf nu dient af te vragen ten eerste, oké, heb je jezelf voldoende beloond voor de keren dat je momentjes ontdekte die moeilijk waren en toch niet hebt gerookt? Heb je jezelf een schouderklopje gegeven? Dat is één, dat is heel belangrijk. Bouw je je trotse gevoel op over het feit dat je nu al, ik weet niet hoe lang gestopt bent met roken, dat is ook heel belangrijk. Want die kracht die heb je nodig om juist die moeilijke momentjes goed te kunnen doorkomen. Nou, het allerbelangrijkste is, en dat is misschien in de theorie soms nog niet helemaal 100% dan bij je aangekomen, is dat je dient te accepteren wat je gevoelens zijn. Dat is eigenlijk de verantwoordelijkheid nemen voor je emoties, in dit geval dus voor je kinddeel. En op het moment dat je een moeilijk momentje hebt en je gaat daartegen strijden, dus je laat die strenge rechter zeg maar tegen jezelf zeggen, tegen dat kinddeel van nee, je mag niet aan roken denken, je mag niet toegeven aan dat moeilijke momentje, komt het alleen maar harder terug. Het is in feite dat je weer tegen jezelf gaat zeggen, ik mag niet roken, ik mag niet roken. Nou, de manier hoe je hiermee omgaat, is eigenlijk weer tegengesteld aan dat je had verwacht. Als jij een moeilijk moment hebt, dan kun je het beste gewoon rustig gaan zitten en alleen maar even volledig voelen hoe het voelt om dat moeilijke momentje op dit moment te hebben. Omarm het volledig. Sluit desnoods je ogen en voel even, oké, dat is een moeilijk moment. Voel eventjes dat gevoel van hunkering en verlangen. Laat het er maar even helemaal door je hele lichaam heen gaan. En jij als de volwassen ik, blijft gewoon alleen maar observeren hoe dat nou voelt. En dat is even lastig, hè, dat je eigenlijk twee dingen doet. Gewoon alleen maar even vanuit je volwassen ik-positie. Ja, het klinkt weer helemaal vanuit de hypnotherapie, je volwassen ik-positie, maar goed, inmiddels begrijp je me wel. Observeer even wat je voelt. Voel even in je lichaam waar dat gevoel van hunkering, verlangen naar sigaret, waar dat zit. Wat denk je bij jezelf? Laat die gedachten dus even volledig zijn. Maak het maar erger, omarm het maar.
Zie het maar als een klein kind dat aandacht nodig heeft, een bloedende knietje. Die troost je ook. Daar stop je ook niet alleen maar een snoepje op het bloedende knietje, maar dan vraag je, oh, wat is er gebeurd? Oh, en waar zit dan de pijn? Dat is toch hoe je met een klein kind omgaat? Doe dat ook met jezelf. Dus ga rustig zitten. Adem in naar je buik. Adem weer uit. En voel hoe het voelt om te verlangen naar een sigaret. Terwijl je blijft observeren hoe dat dan voelt. Misschien moet je zo 2 minuten blijven zitten voordat je merkt dat het weggaat. Misschien zelfs wel 10 minuten. Alleen maar zo zitten. Helemaal de tijd ervoor nemen. Net zo lang totdat je merkt dat het weer weggaat. Want dat gebeurt. Ik beloof het je. En op het moment dat het dan weer uit je lichaam is verdwenen, dan is het voorbij. En dan geef je jezelf een schouderklopje dat je op dit moment weer hebt overleefd. En het kan zijn dat je in de komende dagen, misschien wel weken, dit dagelijks 2, 3, voor mij maar 10 keer moet doen. Rustig zitten en voelen, oh ja, kom maar, voel maar. Oh, dat heb ik trek. En langzamerhand zul je merken dat je autonome ik, je volwassen ik, steeds sterker wordt om dat kinddeel te troosten, ermee om te gaan en dat het verlangen steeds minder wordt. Dat is eigenlijk het enige. Accepteer volledig hoe je je voelt. Neem verantwoordelijkheid voor je emoties. Dat geeft je kracht. Daar word je dus zoveel sterker van. Dat is het. Heb je nog vragen, je weet me altijd te mailen. Of als je bij een van de andere therapeuten bent geweest, kun je ook altijd hun direct aansteeks of rechtstreeks mailen of bellen. Veel succes. Doei.